Ze is in de voetsporen van haar vader getreden en het is een super mooie buurt. Luister goed voor juf Jelleke! Hallo allemaal, wat fijn dat jullie er zijn. Ik ben juf Jelleke. Ik wist altijd al dat ik juffrouw wilde worden. Toen ik 16 was en van de basisschool afkwam, ben ik ook gaan leren voor juffrouw. Maar dat valt niet mee hoor, juffrouw zijn op de basisschool. Ik mocht hierin wel op de fietsschool beginnen. Maar ja, waar begin je dan? Kennismaking. En Niels, heb je een fijne vakantie gehad? Nee juf, zegt hij. Hoezo dat dan niet? Nou, als ik zeg ik heb een fijne vakantie gehad, dan moet ik er zeker weer een opstel over schrijven. Maar waar ben je dan op vakantie geweest? In Zicht. In Zicht? Waar ligt het dan? Dat weet ik niet. Maar in de krant stond lekker weer. In Zicht. Dan maar aan de slag. Eerst maar eens leren rekenen. Ik had een testje voor de klas. Ik zeg, Floortje, om mijn kamer te behangen heb je 7 rollen behang nodig. 1 rol behang kost €11,35. Hoeveel kosten 7 rollen behang? Floortje denkt heel lang na. Ik zeg, weet je het al? Ach, zegt Floortje, ik ga bij vis dus wel gewoon verf halen. Dan maar min proberen. Ik heb hier een geheel getal. Als ik daar de 4e van aftrek en dat 4 keer naar elkaar doe, wat hou ik dan over? Niemand in de klas wist het. Hé, weet je wat? Ik maak het jullie makkelijker. Kijk, ik heb een persik. Die snij ik in vieren. En daarna eet ik die 4 stukken op. Wat hou ik dan over? De pit, juffrouw. Nee, dat bedoel ik niet. Kijk, ik heb een appel. Die snij ik in vieren en dan nog eens een keer in vieren. Wat hou ik dan over? Appelmoes. Tja. Dan heb ik... Dan zei ik ook een keertje tegen Lucas... Voor het eerst sinds maanden heb je al die rekensommen goed. Wat moet ik daarvan denken? Zegt Lucas tegen mij... Deze keer had mijn vader geen tijd om me te helpen. Tja, laten we dat rekenen maar voor vandaag zitten. Wat zullen we nu doen? Geschiedenis? Oké, vroeg een keertje aan Isa... Wil je 2 dingen opnoemen die in 1900 nog niet bestonden? Oké, zegt Isa. Bo en ik. Ik vroeg ook aan Roy... Weet jij wanneer Napoleon is gestorven? Roy wist het niet. Toen zei hij... Ik dacht niet dat ik daar een rouwkaart van heb gekregen. Zo maak je wat meer als juffrouw, hè? Dus dat rekenen en geschiedenis wordt ook niks. Dan maar taal. Ik vroeg aan Demi wat verleden tijd is. Demi wist het. Oké, wil jij dan deze zin? Ik eet een kommetje komkommersla in het verleden tijd zetten? Tuurlijk. Ik at het kwammetje kwammersloeg. Ik vroeg aan Catharina of dat ze drinken in tegenwoordige tijd kan vervullen. Ik zal drinken. Jij zult drinken. Ik heb geen dorst meer, zei Catharina. Ik vroeg ook aan de klas wat het verbiedende wijs van het paard trekt te wagen is. Niemand? Riep Bente. Voort, paard, voort!
dan maar wat moeilijkere woorden. Wie weet de betekenis van Anonymous? Niemand? Nou, Anonymous betekent dus dat je onbekend wil blijven. Hé, wie lacht er nou? Riep er achter in de klas iemand. Anonymous! Ik had ook een opstel laten schrijven. En toen ik langs Joep kwam, zei ik... Je hebt een knap opstel geschreven. Maar dat is woord voor woord hetzelfde als dat van een buurman. Wat moet ik daarvan denken? Dat de opstel van mijn buurman ook goed is? De opstel ging over van de jaargetijden. Ik vroeg, wie kan de 4 jaargetijden opnoemen? Stijn stak zijn vinger op. Ik zeg, Stijn, zeg het maar. Herfst, winter, zomer. Ik zeg, wat blijft de lente dat? Dat vroeg ik me dus ook al af. Ja, die taal. Maar dat is nog niks. Brutaal, dat is pas wat. Vanochtend nog. Ik zeg, waarom ben je te laat op school, Gienta? Het was glad, juf. Als ik 1 stap vooruit deed, gleed ik er 2 achteruit. Maar hoe ben je dan op school gekomen? Ik heb me omgedraaid en ben naar huis gegaan. Bo was ook te laat op school. Waarom ben je te laat? Door dat bord. Welk bord? Door dat bord waarop stond... Vertragen, school. Ik vroeg ook aan de klas... Hoe laat is het? 1/2. 1/2 wat? Dat weet ik niet, want de kleine wijzer is verdwenen. Mensen, dat is geen tijd. Dat is brutaliteit. Pedro zei tegen mij, u bent net een klok. Je tikt niet helemaal lekker en u wint zich altijd op. Ik zei ook tegen Jackie, heb je een rapport laten zien? Nee, juf, dat durfde ik niet. Ik ben langs het Reinersmeer naar huis gegaan. En toen ik thuis was, vroeg mama naar het rapport. En toen zong ik... Alle eendjes zwemmen in het water. Ik vroeg ook aan Lennart of hij elke week zijn huiswerk maakte. Ja, bijna elke dag. Werkelijk? Ja. Maandag, bijna. Dinsdag, bijna. Woensdag, bijna. Ik vroeg ook aan Simon wat hij voor zijn verjaardag had gekregen. 5 voetballen. 5 voetballen? Ja, dat is goed van papa zijn werk. Hoezo dat dan? Mijn vader werkt bij Van Veghel als glaszetter. Een keertje kwam Fenne naar me toe. Ik word gepest, juf. Ze noemen me allemaal schele Fenne. Wat kan jou dat nou schelen, Fenne? Maar dat is nog niks. De oude gesprekken, dat is pas wat. Ik zei een keer, uw zoon is echt een wonderkind. Werkelijk? Ja, werkelijk. Hij heeft het klaargespeeld in een opstel van 10 regels. Meer dan 100 fouten te maken. Ik stond vandaag als juf in de ton, waar ik hier en wel mee begon. Hopelijk vond je het leuk. En grappig en leuk. Misschien heb je gelachen of lach je zelfs in de deuk. Nu stop ik hier met mijn verhaal. Een fijne carnaval allemaal. Vastenavond. Ja, wat een leuke buurt. Gaat hier maar eens staan, mensen. Dat doet niet iedereen. Zo voor een publiek gaan staan en even wat grappen vertellen. Dit was natuurlijk Danielle Hermans. Een hartelijk applaus voor een mooie buurt.
Ze gaat af met de buitenmars.